Het wordt even voordat de wedstrijd op gang komt, maar na 10 minuten gaat het los. Cambuur krijgt de bal achterin net voet. Reserveur zit op goal en met een protocol komt de bal bij Michiel Hemmen. En die maakt het 1-0 voor AGOVV. Maar lang hoeft Cambuur net in de achterstand om te zien. Hoekschop van Erik Bakker op de holle van Leon Heese. En 3 minuten na de 1-0 is het alweer 1-1. Vlienier woedt maar net slagje maar de corners, maar nu is het voeten dadelijk raak. En een paar minuten later is dit Martijn van der Laan, de centrale verdediger. Hij maakt 4 komen, jouwt het paas op Mark de Vries en die bloedt cool. 2-1 voor Cambuur. Sabindeljouters effectief, 2 kansen en 2 goals. En nog voor het skoft liep het de wedstrijd beslist. Weer een hoekschop van Bakker en weer komt de bal bij Leon Heese. Die zit hut binnen. 3-1 en weer een goal uit een hoekschop. Het stemt Alfons Arts tevreden. De eerste helft kom je een beetje ongelukkig op een goal achterstand die je zelf weggeeft door slap verdedigen. Kom je prima terug in de wedstrijd, je hebt alles onder controle. Maar die controle is Cambuur in de tweede helft rap kwijt. AGOVV zet meer druk, Cambuur rint achteruit en dat resulteert in de ontsluitingstreffer. In het drukke strafschopgebied vindt Lamouchi de kans om te draaien en te schitten. 3-2 en de spanning is weer om. Cambuur is het paard dan even bjuster en dreigt het oeroen te worden. Maar Marco Bizot liet dan zijn klasse zien. Fantastische redding op de kopbal van Messiers. Bizot die te vakkar kregen Boppe Robert de Loeke liet zien weer om. Geweldige reflex. En hij houdt de vastsprong vast van zijn ploeg. En dat doet er even letter op nee. Nou kopt Hemmen van dichtbij in. Bizot zit er maar de haan nog bij en via de lat gaat de bal eruit. Ja, je houdt die ballen eruit, dat is natuurlijk belangrijk. Maar ja, wat ik zeg, ik doe het niet alleen, de jongens voor me doen het ook. Zowel de verdedigers als de aanvallers. Dus ja, je moet met die ballen moet je geluk hebben anticiperen. En nou ja, dit keer zat het mee. En 10 minuten voor tijd valt de beslissing. Bakker wordt onderuit rond toch Rekers. De verdediger van AGOVV krijgt reed. Cambuur een strafschop en Bakker zit de bal veilig binnen. Het wordt haast nog mooier voor Cambuur. Want in de blessuretijd is dit Martijn van der Laan. Maar het schot spat keihard uiteen op de lotte. Maar Cambuur wint wel met 4-2. En de eerste oerwinning is een feit. Voor ons was het belangrijk vanavond dat we de 3 punten mee naar Leeuwarden zouden nemen. We zijn tevreden over de eerste helft. Een paar accentjes leggen dat wat nog beter kon. Maar de tweede helft, dat is niet acceptabel. Absoluut niet.